Als neer verroerd, zakt het iepenbier onderwijs in Ljout alle maanden €150.000 dieper in het riet. Zo krijgt Proloog net genoeg geld voor het beheer van alle gebouwen. 6 kwalen zullen daarom dichtmatten. Wij worden ongeveer voor 16 gebouwen worden wij door het Rijk bekostigd. En maken nu van 23 gebouwen maken wij gebruik binnen Proloog. Dus dat is, in die context is dat te veel. Directeur Kameraad zet daarom het mes in squallen bij meerdere locaties. Hij wil de haardvestiging overeind houden en de dependances sluiten. Om onrest voor te komen wil hij nog geen namen nemen. Voor de Wiarderskwal in Gautum wordt in alle gevallen een uitzondering maken. Dependance de pionier in Tegem bloot iepen omdat beide locaties te vier uit elkaar liggen. Oud-Oost met twaskwallen in de Haardstad is minder gelukkig. Als de locatie Tjerk-Hiddes iepen bloot, zullen de squallen onder Gouden Regenstritten mogelijk sluiten. Op het moment dat een van beide locaties dicht gaat, in dit geval misschien een Gouden Regen, zou dat betekenen kunnen dat we op langere termijn bijen verliezen. Als je een bijen verliezen, dan kost dat ook weer centen. Precies. Dus we zitten wat dat betreft maar in een hele onzekere situatie op dit moment. Een heel soort bijen uit de buurt die gaan hier naar squallen. En die hebben hier hun vriendjes in de buurt. En als ze weer naar een oorlogssquallen brengt, ja, dan wordt dat bjatsie met vriendjes ook alweer oors, denk ik. Dus het is een verlies voor de buurt wezen? Ja, ik denk het wel. Ja. Nou de gemeente Ljout van een midje het netkrediet tas zijn had, kan Proloog de onkundige bezuinigings terugzetten. De organisatie wordt erbij zelfs ook net sparen. Zo gaat het haardgebouw van Proloog in Ljout bij een waarde van €1,4 miljoen in de verkoop. En een van de middelen die wij nu de komende tijd in gaan zetten is de verkoop van het gebouw Fonteinland. Om in ieder geval de balanspositie van Proloog beter te krijgen. En wij zoeken onze werkplek in een ander gebouw van Proloog.